Het eerste stukje heet vroeger. Wat wordt er vroeger spaarzaam lui, als je dat toch bedenkt tegen hu. Een kinderbedje van 100 jaar leeft immer nog en steht ook nog klaar. Drin heeft geslapen nog opa en oma in een kinderbedje van tante Greta. Het wordt uitgeleend aan Hins en Kunz. Ze slepen je door wie een prins. Manchmal, wie dat zo is, hebben de kindjes drin gepist. In der tijd gingen ook de lui met 3 man onder 1 paraplu. De krolle schier ging van deur tot deur. Veel vrouwen hadden geen geld ervoor. Een ei wordt door de midden geslagen. 2 kinderkoosjes men niet verdragen. Een vette hering, gedeeld door 3, dan komen wat en getten onder erbij. Zo eten ze stief aan erpel en pap, de bokenskool in een flinke lap. De zakken worden zo lang gestopt, bis niks meer wordt, alleen stop op stop. De klompen van Hankman, die worden zo sterk, die drogen ze naar de kerk en aan het werk. De schoen, die worden met ijzer beslagen, die koos man dan een paar jaar langer dragen. Op het overlijf worden stukjes geneerd. De jas die wordt 2 maal omgedraaid. De overjas wordt zo sterk geweven, hij houdt vuur een gans mintje. Als van het humme de kraag wordt versleten, wordt van de achterlap een nieuwe gemaakt. De achterlap, die wordt toch meer bescheten, want minimaal hou het in de lap gekraakt. Verstaat u dat? In de lap gekraakt. Lap gekraakt. De kop die wordt met smeerzeep gewassen. De hein stook men niet in ander tasje. Ze zoten het lijfse in de kou te vertellen aan de berenklauw. De ene maakt die andere bang voor bokrees, heksen en marcharang. Met de snupper wordt de piep aangestoken en met allemaal zoten ze de blokken. Ondertussen wordt de rozenkrans gebed voor Jan, Pier en Klaas en ook voor het paard. Je hebt nu gelezen wie het was in Oost-Zelfkant voor circa 80 jaar.